De tentoonstelling I Want to Break Free wordt zondag officieel geopend. De expositie in het theehuis van het Ouderpark is in samenwerking met de kunstwerkplaats en kunstenares Eleni Kamma. Dat is 1,5 jaar geleden raakte in gesprek met Eleni Kamma. Dat is een Griekse kunstenares, maar die woont al lang in Nederland. En ze was erg geïnteresseerd in Venray en omgeving. En ik zei tegen haar, dan moeten we misschien eens rond gaan kijken. Waar zou je mee willen werken? Dus ze heeft met verschillende mensen hier rondgelopen. Historici, mensen over de natuur. En we kwamen ook 1 middag bij de kunstwerkplaats en zei, oh, dit is geweldig. Ik zou super graag met die mensen samen iets willen doen. En toen is ze iedere maand samen met hun gaan werken in een soort workshops. En tijdens de gesprekken met de deelnemers kwam het thema I Want to Break Free naar voren. In eerste instantie sommige dachten aan dat nummer van Queen natuurlijk. Maar ook het idee van uitbreken of dat je vastzit. En dat kan vastzitten in bepaalde dingen in je hoofd zijn. Hè. Het gaat natuurlijk ook over mentale gezondheid. Maar ook misschien een soort keurslijf van de maatschappij. En zo was er eigenlijk voor iedereen wel een soort aanknopingspunt om te denken, oh, dat past eigenlijk wel bij wat ik wil doen. En dan is creativiteit of kunst ook wel een manier om te zeggen, oh, ik probeer dingen misschien net wat anders te doen dan dat ik ze normaal doe. Ja, aan het werk met de kunstwerkplaats, wat betekent dat voor jou? Ja, de kunstwerkplaats is altijd heel belangrijk voor me geweest. Structuur in de dag, mensen ontmoeten, praten hebben. Eerst zei ik veel minder en nu praat ik voortaan veel meer. En eerst praat ik heel weinig, maar dat komt eigenlijk door mijn vriend. Die had heel veel contacten en zo ben ik contacten aangegaan. En wat vind je er zo van om hier je werk zo te zien? Ja, dat vind ik heel bijzonder. Ik vond het ook wel heel spannend hoe ze het zo hebben gedaan. Want wij hebben het niet zelf neergezet. Dat hebben de vrijwilligers of de medewerkers van het Ouderpark gedaan. Maar wij hebben het werk meegegeven. Ze hebben het uitgekozen bij ons. Maar ja, het sprak me heel erg aan. Ja, nou ik het zie, het is wat dramatisch allemaal. Ja, ik heb altijd dramatiek in mijn werk. Dat komt er altijd in, dat is heel gek. Maar ze hebben het goed gedaan. Ja, ze hebben het goed gedaan, ja. Ik vind het ook heel fijn dat ze er gedicht erbij hebben. Wat ik zelf heel mooi vind, is dat het best wel grappige werkers zijn soms. Er zit echt wel humor in wat ze doen. En tegelijkertijd ook best wel beladen thema's. Over eenzaamheid, over een kinderwens die niet door kon gaan, over omgaan met mentale problemen. Maar op een soort manier dat ze het toch bespreekbaar maken. En dat vind ik is iets, daar kunnen we denk ik allemaal wel iets van leren. Want vaak hebben we een soort small talk en juist niet over zo'n dingen. En ik vond het zelf een openbaring als ik bij de kunstwerkplaats was in de pauze, dat er heel open over echt alles wordt gesproken. I Want to Break Free is gratis te bezoeken tot 26 februari.